Dat zijn perenbomen, pruimenbomen, appels. In Jestemar komt een fruithof die het inwoners in de toekomst verzorgt van zoen en varsk fruit. Het initiatief komt van stichting Rompaat. Met hulp van vrijwilligers willen de eerste fruitboom planten. Wij zijn van plan om vanochtend heel wat appelbomen te planten. En dat zou wel lukken, we hebben mooi weer erbij. De tuin die krijgt ook een functie voor het hele dorp. Om de meesten gelegenheid aan om hier wat fruit te plukken in de toekomst. En om de meesten bijeen wat te brengen. Als officiële opening wordt er geen lintje terugknipt, maar wordt er door de vertegenwoordigers van de belutste organisaties symbolisch een biemke plant. Ik kreeg instructie hoe jip wortels en zo mutten. Maar het gaat om echt oude rassen. En dat is echt wel heel mooi. Oude Frieske rassen. Appels en peren en zo. En ik ga zakrek een appelboom planten. En ik hoop dat die heel mooi wordt. Jonken het Fruitbosk willen nieuwe sociale hierwensen realiseren. Directeur-bestuurder Sigrid Hoekstra van Woon Friesland zei het blij te wezen met de komst van het Fruitbosk. Het is heel belangrijk natuurlijk dat we ook het green om de wenningen heen, dat we dat houden. En dat is gewoon fantastisch dat we dit hier realiseren kunnen op zo'n grut stek. Het is natuurlijk een uitzicht op een grote groene wand van een bouwloods is natuurlijk minder fraai als een uitzicht op groen. Onder willens wordt de scheppen door de vrijwilligers nog net loslitten. We gaan nog wat biemkes oranje zetten en zodat ze de voeten in hier krijgen. En dat het straks mooi groene fruitboom worden. En dan komen er nu straks ook bollen in de grond. Dus dat wordt heel mooi van het voorjaar.